Ja, wat voel je dan? Je wereld stort in. Je hebt het idee dat de grond onder je voeten vandaan wordt getrokken. Je voelt je boos, je voelt je verdrietig, je voelt je radeloos. Hey allemaal, mijn naam is Daryl J. Kyle. Ik ben 25 jaar en in het dagelijks leven schrijf ik liedjes, produceer ik deze en breng ik deze uit. Zoals de meesten wel weten speelt geloof een belangrijke rol in mijn leven. Het is er bij mij met de paplepel ingegoten. Ik heb op mijn 15e een hele bewuste keuze gemaakt om een leven samen met God te leven. En dat is ook meteen wat het geloof betekent voor mij. Samenleven met God. Mijn opa's en oma's komen uit Indonesië. Mijn opa's uit de Molukken en mijn oma's uit Indonesisch gebied. Opgroeien in de Molukse cultuur heb ik als heel positief ervaren. Het is altijd gezellig, het is leuk, het is samen muziek maken, samen eten. Familie zijn is super belangrijk en ik heb daar hele goede ervaringen en herinneringen aan. En ik merkte in mijn omgeving dat er weinig werd gepraat over gevoelens en emoties en dat soort zaken. En dat komt natuurlijk een beetje uit de oorlogstijd van mijn grootouders. Want ja, daar praat je gewoon niet over. Je kan van alles vragen, maar echt antwoord geven, ja, dat zat te diep en dat deed te veel pijn. En in mijn eigen leven heb ik dat ook wel echt ervaren om daar eigenlijk weinig over te praten. Over je gevoelens, over emoties die je ervaart. Als er iets is dat ik heb geleerd de afgelopen jaren, dan is het wel dat juist heel belangrijk om te doen. Om je kwetsbaar op te stellen tegenover mensen, want ja, zodra jij dat doet, dan kan je dat ook terugverwachten. Ja, en vandaag is het tijd om iets kwetsbaars met jullie te delen. En voordat we gaan beginnen wil ik heel duidelijk zeggen dat dit mijn persoonlijke verhaal is. Dat dit het verhaal is dat van mij is, dat ik wil delen met jullie en met de rest van de wereld. Ik wil niemand kwetsen, ik wil geen andere mensen pijn doen, maar dit is puur het verhaal zoals het voor mij bedoeld is. Nou, heel mijn leven ben ik al best wel anders geweest dan andere jongens om me heen. Ik hield niet zo van oorlogjes spelen als kind, ik was niet zo van het voetballen en je kon mij blijer maken met tekenen, muziek. En het is niet dat ik heel lang ben gepest of wat dan ook, maar je merkt aan alles dat anders zijn dan de anderen is eigenlijk nooit leuk. En het is maar goed dat ik in een nest ben opgegroeid waar dat anders zijn, dat dat gewoon geaccepteerd wordt en dat het goed is en dat het er mag zijn. Toch is er een moment geweest die af en toe oppopte in mijn tienertijd, waar ik heel weinig over heb gepraat, omdat het niet per se hele heftige, traumatische gevoelens of emoties naar boven bracht. Dus ja, ik wist niet zo goed wat ik ermee moest. En daardoor heb ik er uiteindelijk ook niet zoveel mee gedaan. Het begon allemaal voor mij op de basisschool. Daar is een moment geweest waar ik ben gepest door een groepje jongens. Na het schoolzwemmen. Ze hebben mij daar best uitgelachen om hoe ik eruit zag. Ik was toen nog wat steviger ook. Ik zou een kleine piemel hebben, dat soort kinderachtige dingen. En op dat moment leek het allemaal onschuldig, maar wat ik niet heb zien aankomen is dat dat moment de basis heeft gelegd voor een verlangen naar acceptatie, lichamelijk, van de man. Maar daar praat je niet over in je familie. Daar praat je niet over in de Aziatische cultuur. En daar praat je al zeker niet over in je geloofsgemeenschap, want daar is het echt nat dan. Dus ik probeer het zelf op te lossen. En dat ging niet zo goed. Ik eindigde in een pornoverslaving. Ik eindigde in het sexting gebeuren. Ja, dat deed ik allemaal in het geheim, want ik zou het zelf wel oplossen. Maar door er niet over te praten, kwam er ruimte vrij voor andere gedachtes, voor donkere gedachtes. Ik weet nog dat ik een avond porno aan het kijken was en er kwam een gedachte in me op die mij vroeg: Daryl, ben jij nu naar de vrouw of naar de man aan het kijken? En zonder daar direct antwoord op te geven, ben ik steeds meer gaan geloven in de tweede optie, de man. En op een gegeven moment is
alleen pornografie niet genoeg. Je krijgt een verlangen om je seksualiteit te willen delen met anderen. Dus je gaat op zoek naar manieren die behoefte kunnen vervullen. En die zijn er genoeg, online. En mijn online gedrag werd op een hele nare manier zichtbaar voor anderen. Ik werd slachtoffer van sexposure. Ja, wat voel je dan? Je wereld stort in. Je hebt het idee dat de grond onder je voeten vandaan wordt getrokken. Je voelt je boos, je voelt je verdrietig, je voelt je radeloos. En op de een of andere manier kon ik ergens de kracht en de energie vandaan halen om dit met beide handen goed aan te pakken. Ik heb een team samengesteld van mensen om me heen die het beste met me voor hebben. Ik begon te praten met vrienden, met familie, met een psycholoog. Was het zwaar? Ja. Was het moeilijk? Ja. Emotioneel? Zeker. Maar was het waard? Dat sowieso. En daarnaast heb ik op een nieuwe en intieme manier geleerd om met God te praten, om te bidden. Heb ik op een hele bijzondere manier hem nog beter kunnen leren kennen. En daarnaast heb ik nog heel veel liedjes geschreven. En waar ik mijn emoties en gevoelens allemaal in kwijt kon. Maar goed, daarover later meer. En het klinkt misschien een beetje gek om te zeggen, maar ik weet dat in die tijd van verslaving God erbij was. En ik denk dat dat iets zegt over zijn liefde. En ik denk dat het iets zegt over zijn genade. En ik denk ook dat het iets zegt over hoeveel God naar je hart kijkt. En hoe, ik wil niet zeggen dat hij niet naar je daden kijkt, maar hoeveel meer hij naar je hart kijkt dan naar je daden. Ik praatte vaak met God in de auto. Daar heb ik heel veel met hem kunnen overleggen, kunnen huilen, kunnen klagen. En tijdens één zo'n autosessie heb ik God gevraagd of hij deze gevoelens ooit weg zou halen. En toen hij zei van niet, werd ik radeloos. Ik werd boos op God. Ik werd verdrietig. Ik begreep niet waarom hij dat niet zou doen. En ik heb vervolgens ook weer allerlei dingen gedaan die mij voor mijn gevoel verder wegleiden van God. En een aantal weken later, toen ik eindelijk weer tot rust was gekomen, heb ik God gevraagd waarom hij deze gevoelens niet weg zou nemen. En ik heb het idee dat hij mij vertelde dat hij dat niet zou doen, omdat het een sterker verhaal zou zijn om te kiezen voor hetgeen wat hij van je vraagt, dan dat hij een soort wonder zou doen dat iedereen dan maar zou moeten geloven. Een soort onzichtbaar wonder. En na een lange tijd daar ook weer over nagedacht te hebben, kwam ik tot de conclusie dat deze hele kwestie voor mijn persoonlijke leven helemaal niet gaat over mijn seksualiteit. Het gaat meer voor mij over willen volgen van God. Het willen doen wat hij van je vraagt. En dat is staat voor mij veel hoger dan wat ik voel, dan wat ik ervaar. En ook al is dat echt niet altijd makkelijk en echt niet altijd leuk, weet ik toch dat het zoveel toevoegt aan je leven, geeft het doel, geeft het richting en geeft het hoop. En ik hoop echt vanuit het diepste van mijn hart dat jij dat ooit ook mag ervaren en dat jij ooit zal kiezen om een leven samen met God te leiden. Ik zou nog even terugkomen op de liedjes die ik heb geschreven in de tijd waarin ik echt op zoek ben gegaan naar wie ik ben. Enkele liedjes daarvan zijn al uitgebracht in 2021. Heb je dat nog niet gezien? Check dan even mijn socials hieronder. En mensen vragen me altijd voor dit jaar, wat ga jij dit jaar doen? Wat is je nieuwe uitdaging? En dat ga ik jou nu vertellen. Dat is namelijk dat ik 15 oktober 2022 een concert ga houden. En daar kan jij bij zijn. Plus, van dit concert zal een live album gemaakt worden. Hoe vet is dat? En daarnaast gaan we het concert ook nog in video opnemen. En hoe we dat precies gaan doen, dat kan je lezen op voordekunst.nl.
Daar kan je gelijk je ticket reserveren voor het concert. Dus wil jij mij helpen om dit verhaal en mijn muziek te delen met de rest van de wereld? Check dan even voordekunst.nl. Ik hoop je te kunnen verwelkomen op mijn concert op 15 oktober 2022. Het wordt te gek, het wordt intiem, het wordt kwetsbaar, maar bovenal heel bijzonder. Zie ik je daar?